kijkers en welkom weer op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Steven de Remers. Ik ben weer al aan het wandelen geslagen. Jullie hebben dit gezien. Dat er een timeslapje onder mij aan het afspelen is. Dus ik ben nu aan het wandelen in Lauw. Het is redelijk bewolkt, dus we hebben opnieuw het risico genomen om nat te worden. Dus hopelijk gebeurt dat niet. We zijn nu een wandeling aan het maken van 6,098 kilometer. Dus ik herhaal 6,098 kilometer. Dus en ik zal zeggen, ik ga dus deze keer geen extra venstertjes laten openspringen. Ik beloof niks, maar ik ga mijn best doen. Ik zal zeggen, geniet maar van de wandelvlog. Jojo. Thank you.
Is gedaan. Ik ga nu eerst richting Genk rijden. Daar moet ik nog iets gauw gaan uithalen. En dan van Genk ga ik richting mijn ouders toe. En dan van mijn ouders uit ga ik richting mijn appartementje toe. Daar gaan we nog Uno spelen. Ik en mijn maatje.
Matje is nog een klein stukje aan het wandelen voor zijn pacer aan een kander te laten koppelen, het groen bolletje. Allee, hier gaan jullie weer al de statistieken zien. Zijn toch wel leuke statistieken, hè mensen? Ja, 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 ik weet dat. We hebben weer een goede wandeling gemaakt. Valassa, hier in Lau, dus een hele leuke wandeling gedaan. Dus ik hoop dat jullie ook van de statistieken hebben genoten. Valassa, ik zie jullie allemaal straks terug. Maar nu eerst richting mijn de Seamine rijden, dan mijn ouders. Noem maar op. Tot straks allemaal. Yo, yo, yo. Zo, het Q-music op de achtergrond. De Uno-kaarten zijn er. En we gaan nog even wat Uno spelen. En dan nog een afleveringske Ghost. Ik heb juist ook nog even naar familie gekeken. En het is wel spannend. Het is echt wel spannend. Dus top. Ah wel, mensen, ik ga hierbij ook de vlog afsluiten. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. Vergeet hier onderaan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet om een belletje te drukken. Dan blijf je op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog, video of een livestream is. Ik zeg niet vaarwel, maar wel tot ziens. Tot later.